Op het elektriciteitsstation van netbeheerder Liander in Burgum is toonsdje een nieuwe transformator plaatst. Deze installatie zorgt voor extra capaciteit in het elektriciteitsnet. En dat is hard nodig. Dit station dat staat hier al ruim 50 jaar en heeft het heel goed gedaan. Maar we zien nu dat het station tegen de maximale capaciteit aanloopt. En daarom moeten wij het als netbeheerder, TenneT en Liander moeten het uitbreiden. En dat doen we niet alleen, dat doen we samen met Kirion. Ja, vandaag gaan we een nieuwe mijlpaal bereiken. En we gaan straks een transformator inhijsen. En daarmee voegen we heel veel extra capaciteit toe aan het stroomnet van de regio. Er staan nu heel veel bedrijven op de wachtlijst. Die hebben meer stroom nodig, maar kunnen dat nu niet krijgen. Ja, en door deze transformators toe te voegen aan het station, voegen we heel veel capaciteit toe aan het stroomnet, ja, wat die bedrijven uiteindelijk nodig hebben. Alle stroom die naar het Tietjeksterdeel toe gaat, maar ook naar Achtkarspelen en zelfs naar een deel van Dantemerdeel en naar het is Friesland, ja, die komt hier langs. Nou, en we zitten met elkaar in een energietransitie en in die transitie verbruiken we steeds meer stroom, maar gaan we ook steeds meer stroom produceren. En al die stroom, ja, die moet hier langs, die gaat via het elektriciteitsnet. Het wordt wel even voordat de transformator echt in gebruiknaam wordt. Naar verwachting zal het net eerder als middentak om hier wezen. Boppen dat veranderen de werkzaamheden nu het oorzoos plant. Vandaag wordt er 1 geplaatst, oorspronkelijk zouden er 2 komen. De tweede is door weersomstandigheden nog onderweg hier naartoe. Ze rijden in konvooi, dus niet letterlijk achter elkaar aan, maar met een paar uur tijdsverschil. De eerste is hier wel toegekomen en de tweede heeft last van mist gehad onderweg. Dus die komt ietsje later. De vertraging is gelukkig van kwarte duur. Wij verwachten dat die maandag hier naartoe komt en dan kunnen we die ook plaatsen. De hijskraan blijft staan. Maandag komt de tweede transformator en die wordt dan geplaatst. En daarna ruimen we alles op en dan gaan we kerst vieren.